Margot Waterval, 18 maart 1948, Paramaribo. Jurist, voormalig vicevoorzitter Mensenrechtencomité Verenigde Naties. Margot Margaretha Waterval studeerde na een onderwijsloopbaan rechten aan de Anton de Kom Universiteit van Suriname, ADECUS. Na haar afstuderen in 1998 won ze een studiebeurs in de eerste pleitwedstrijd van ADECUS over mensenrechten. In 2001 behaalde Waterval aan de American University in Washington D.C. haar Masters Internationaal Recht en Mensenrechten en doceerde tot 2017 aan de ADECUS. Als eerste Surinaamse jurist werd Waterval in 2010 gekozen tot lid van het gezaghebbend Mensenrechtencomité van de Verenigde Naties, VN. Dit verdragsorgaan bestaat uit onafhankelijke deskundigen en houdt toezicht op de uitvoering van het internationaal verdrag inzake burgerrechten en politieke rechten door de staten die tot dit verdrag zijn toegetreden. In 2013 werd ze vicevoorzitter en in 2015 volgde een tweede termijn als lid tot 2018. Sinds 2012 is Waterval directeur van Watra Human Rights Consultancy, die trainingen verzorgt over mensenrechten en nationale rapporten formuleert voor verscheidene VN-organen. In 2022 werd ze plaatsvervangend regeringsvertegenwoordiger bij de Inter-Amerikaanse Commissie en het Inter-Amerikaans Hof voor de Rechten van de Mens. Waterval werd onderscheiden tot commandeur in de ereorde van de Gele Ster in 2015.